Ja. Maar ook in de winter steeds meer mensen op het water. Maar wat heb jij nu aan vandaag voor pak? En eigenlijk is het ook leuk dat we toch eigenlijk nu in een groep nog kunnen suppen. Maar netjes 2 aan 2. Waarom suppen in de winter? Ja, wist, het is... er wordt toch graag in beweging blauw in de winter. En ik keur een soortje, maar op een gegeven moment denk ik, ja, ik wil wat oors en suppen is mijn sport. En waarom eigenlijk net in de winter? Kan prima. Ja, ik ga 20 hier bij de bank werken als accountmanager. Bij de ABN AMRO en bij de Deutsche Bank ik nog. En ja, hoe zeg mijn leven er toen uit? Ja, van 11 tot 4 in een creërs pakje met hege hakkies. En op kantoor. En soms bij ondernemers rond tafel ik. Maar ja, natuurlijk heel oors als hoe ik er nou bij staan. Ja, die stand-up paddlesport, dat wie al op mijn paard kwam. En ja, dat vond ik helemaal geweldig, dat we een soort leefde op het eerste gezicht. En toen wie ik eigenlijk op dat moment het gevoel van, nou, ik wil net oud worden bij die bank. En ja, dan komt van het in het oor, daar juist romte. En dan, ja, dan komen de ideeën van, hey, misschien kan ik wel iets organiseren, maar mijn echte passie, dat sporten. En ja, toen is van een hele liedse subsqualaliauw, het is er een ja, mooi bedrijf de laatste jaren kwam hier in de stad. En ja, helemaal ondernemer worden. Vroeger werk ik met ondernemers en nu ben ik zelf ondernemer. We hoeven hier nooit op knieën bijna bij de brug heen Leeuwarden. We kunnen altijd nog wel gewoon eronder door. Ik hier helemaal niks met de watersport. Ik heb nooit sealed of surft of zo. Echte stadsfam, uit Ljouwert. En Ritske, mijn man, die kwam in aanraking met het suppen via de Sub 11 City Tour. Jawel, een echte onversterdentocht op de sub. En toen kwam hij thuis met zijn boert onder de arm, zijn subboert. Nou, ik zei, wat heeft Toon nou bij die? Nou, hij zei, dit wordt die nieuwe sport. Ik zei, nou echt net. Dat leek het me zo stom. Het leek het me suf. Dat had het hem zijn. En toen uiteindelijk het echt wel misschien een jaar tot een jaar door. En toen ging ik voor het eerst het proberen. Bam, verkocht.